Yalla, laat ik veel dankzij, no? As zij, as zij mis, iemand kan van jou, no? En die iemand, no? Hij iemand is jaloers op jou. Ik nou laat iets uit mijn mond uitkomen dat bijna moet geppelen. Die woord wat ik nog gezegd van mensen is jaloers op jou. Hoe bijna in mijn mond gebeleid het. Toen kom het niet uit. Als het uitgepopt soos niks. So ja. As zij niet. Niet dan iemand kan van jou. Alle is jaloers op jou. No? Alle is jaloers op jou. Is een meisje en die pad wat jaloers is op mij. I don't know for why. I don't know for why. But yeah, iemand is jaloers op jou. Lalaki. Jelle lijkt het mooi. Pas aan. Pundi magis. Mata sa. Pesa. Amo slaap my bulu. En is donderdag aan. Is donderdag aan. Oh. Tyler ha. Taya. Tyler wat skyn. As osa wangka wat nou nog op is. En is 12 o'clock. En hy wangka was nou nog. By Valley